Beste familieleden en geliefden van onze bewoners en cliënten. Ik sta hier heel ongemakkelijk voor een camera om u toe te spreken. En het ongemak zit erin dat dit niet bij ons past. Wij zijn niet van dit soort afstandelijke boodschappen. Juist de essentie van het werk wat wij doen gaat over nabijheid en persoonlijk contact. En mensen in de ogen kunnen zien en elkaar aan te kunnen raken. Maar goed, in deze tijden van coronavirus kan dat allemaal niet. En dat weet u beter dan ik. Sterker nog, u weet het als geen ander. Want sinds 17 maart kunt u niet meer op bezoek komen bij uw geliefde. En dat is natuurlijk echt heel erg naar. Ik denk dat ik het een klein beetje snap. Want mijn moeder, over 2 weken wordt ze 95, woont gelukkig nog thuis. En ik kan dus nog wel naar haar toe. Maar ik vind het al heel naar dat ik haar niet gewoon in de armen kan sluiten als zij verdrietig is of zich alleen voelt. Dus als je helemaal niet meer bij je geliefde op bezoek kunt komen, lijkt me dat echt nog veel naarder. Dus ik hoop dat het u lukt om op andere manieren contact te maken. Er zijn natuurlijk gelukkig door de techniek ook wel andere manieren om met elkaar in ieder geval in gesprek te zijn. En op dezelfde manier proberen wij op alle manieren om te zorgen dat in deze moeilijke tijden het echt zo goed mogelijk gaat met uw geliefde. We doen echt ons uiterste best om te zorgen dat het leven zo goed mogelijk doorloopt en dat uw geliefde het zo goed mogelijk heeft. Dus ik hoop dat u dat een beetje gerust stelt in deze tijd toch vol zorgen. En eigenlijk zou ik u ook heel graag als een soort van afsluiting van deze boodschap willen vertellen wanneer dit eindelijk is afgelopen. Dat we elkaar gewoon weer kunnen zien en gewoon met elkaar in contact kunnen zijn. Maar goed, net zo min als u, ik weet het niet. Als het wel zo zou zijn, zou ik het nu ook onmiddellijk zeggen, maar ik weet het niet. Ik hoop dat het snel voorbij is en ik hoop dat we in de tussentijd gewoon echt samen de moed erin houden, gezond blijven en goed voor elkaar zorgen. Dus tot later.